Op vrijdag 15 augustus 2025 zal er weer een herdenking Nederlands-Indië plaatsvinden. Dit is in het Doehuis in Padbroek in Cuijk. De aanvang is om 3 uur. Er zijn verschillende toespraken van diverse sprekers. Ook zijn er muziek en liederen te horen. Tot slot is er een last post, Wilhelmus en kranslegging. Deze herdenking wordt mogelijk gemaakt door de leden van Herdenking Nederlands-Indië. En iedereen is van harte welkom.